De stek definitief op slot. Venrayse input passiespelen. Het is vandaag 17 juli. Dit is het PLMA-journaal. Vandaag werden de deuren van basisschool Maria in Oerlo en de stek in Kasterij definitief gesloten. Dit gebeurde, hoewel afscheid nemen niet leuk is, op een passende manier. Het programma nam 2 dagen in beslag. Gisteravond zijn we begonnen met een slaapfeest. Hier was disco, we hebben een groot speeltoestel of klimtoestel staan. Dus gisteravond hebben we al feest gevierd. En vandaag hebben we een circusvoorstelling. De kinderen gaan dadelijk een workshop jong leren volgen. En nog veel meer van dat soort zaken. En straks gaan we het geleerde uitvoeren voor alle ouders en belangstellenden uit het dorp. En op het einde van de ochtend dan gaat de deur definitief op slot. De fusie is het gevolg van een jaar lang overleggen en werd uiteindelijk nodig bevonden. Beide scholen, zowel de school in Oerlo als in Kasterij, worden op den duur echt klein, onder de 50 leerlingen. Het is nog niet zo ver, maar het zit er wel echt aan te komen. En ouders van beide dorpen hebben gezegd van goh, we wachten niet af tot het echt heel klein wordt, want het heeft toch wel wat nadelen. En we willen eigenlijk graag verder met een nieuwe, wat grotere school, waar kinderen gewoon, meer kinderen zijn. Dus op sociaal-emotioneel gebied is dat gewoon prettiger. En je hebt meer speelkameraadjes. En ook onderwijskundig kunnen we dan toch wel wat meer realiseren dan als het de school heel erg klein wordt. Dus dat is de hoofdreden voor de fusie. Was het een ingewikkeld proces, deze fusie? Nou, het doet natuurlijk wel ontzettend veel pijn als je in een dorp een school moet sluiten. Dus in die zin is dat gewoon heel vervelend en ook wel ingewikkeld. Maar ik moet zeggen dat deze fusie toch vrij soepel is verlopen. Omdat iedereen ook wel zoiets had van goh, dit is het beste voor onze kinderen. Er zijn meerdere partijen betrokken geweest bij het zoeken naar de juiste oplossingen, zoals de oudervereniging. Nou, de rol die de OV gespeeld heeft is met name het informeren van de ouders, kijken of dat je daar eenstemmigheid in kunt creëren. En dat hebben we gedaan middels enkele informatieavonden. En ik moet zeggen dat ik zelf wel heel tevreden ben over het resultaat daarvan. Ik geloof echt dat het merendeel van de ouders nu tevreden is met de oplossingen die er liggen. Nou ja, die rol heeft de OV gespeeld. Wat betekent het voor deze kinderen uit Kasterij? Nou, het eerst voelbaar is natuurlijk dat ze een eindje verder moeten fietsen. Daar zullen ze aan moeten wennen. Van de andere kant merk ik dat de kinderen er erg veel zin in hebben. Dat ze zin hebben in een grotere klas, meer vriendjes, dat ze zin hebben in meer juffrouwen. Dus... Hoe zit het met de veiligheid? Want ze moeten natuurlijk nu een stukje verder. Ja, ze moeten een stukje verder. Het fietspad is natuurlijk een item geweest in de hele fusiebesprekingen met de rest van de ouders. Hoe zit het met de veiligheid? De kinderen zullen verder moeten fietsen. Ouders zullen hun kinderen een klein beetje meer moeten opvoeden over hoe zich te gedragen in het verkeer. Maar verder heb ik wel vertrouwen in de conclusies die de werkgroep Verkeersveiligheid heeft gedaan in samenwerking met Veilig Verkeer Nederland en een verkeersdeskundige van de gemeente. En ik geloof echt dat de oplossingen die er nu liggen de beste zijn. Alle kinderen met hun ouders en andere aanwezige Kastenrijse bewoners hebben genoten van de uitgevoerde acts door de leerlingen van de stek. Het was heel leuk in de stek. Er waren hele leuke meesters en juffen. En het overblijven was ook heel leuk. En de boeken die jij? En de boeken waren ook heel leuk. Op het schoolplein waren ook hele leuke dingen te doen. Het was leuk om op de stek te zitten. Ik wil ook veel plezier in Oerlo hebben. Nou. De kinderen die gaan verhuizen hebben een positieve kijk op de toekomst. Wat vind je ervan om nog een jaar naar een andere school te gaan? Ja, ik vind het een beetje anders, maar het is ook wel leuk. Dan leren we ook andere kinderen kennen, zeg maar. En dan hebben we ook meer om te doen. Ik vind het wel leuk en niet super veel kinderen gaan als we hier best wel lang gezeten hebben en één keer naar een andere school. Ja, ik vind het wel leuk, dan leer je ook andere mensen kennen. En wat vind je het minst leuke? Dat je tussen de middag op school moet blijven.
Ik denk zo grotere groepen. Wat denk je van dat het allerleukste zal worden? We zijn dan ook met meer en dan kun je ook meer dingen doen. Dat je meer vriendjes of vriendinnetjes hebt en dat je meer dingen met z'n allen kunt doen. Dat je eerder klaar bent met school. En ik hoor jullie helemaal niets zeggen over fietsen. Nee, fietsen, dat zijn wij wel gewend, omdat sommige kinderen ook elke dag naar school moeten fietsen. Wat is het programma nog voor vandaag? We gaan helemaal spelletjes doen met het circus. En dan gaat meester Hans met iemand de deur sluiten. En hoe gaat die deur nou definitief op slot? Nou, we hebben de oudste inwoner van Castricum uitgenodigd, Henry Klassens. Dat is ook de oudste die op de school in Castricum heeft gezeten, nog levende. En samen met de jongste leerling gaat hij straks de school sluiten. Ja, ik vind het wel jammer dat de school gaat sluiten, maar in Oerlo wordt het ook wel leuk. Het is nog even wachten op de naam van de nieuwe school. Deze wordt met de opening van de nieuwe school en het begin van het komende schooljaar bekendgemaakt. De Passiespelen in Tegelen zijn wijd en zijd bekend. Iedere 5 jaar wordt in Openluchttheater De Doolhof een nieuwe versie van het lijdensverhaal van Jezus opgevoerd. Dit jaar zijn er maar liefst 9 personen uit onze gemeente bij betrokken als speler of koorlid. PLMaas TV nam een verderreis kijkje achter de schermen van dit megaspektakel, waar in totaal zo'n 365 mensen bij betrokken zijn. Een van de spelers uit onze regio is Mario Kremers uit Wansum. Ik speelde hoge priester Aaron en Benjamin. Dat zijn eigenlijk 2 rollen samengevoegd. Ze hebben in dit passiespel heel veel mannelijke rollen veel kleiner gemaakt. Waardoor dat ze de vrouwelijke rollen wat groter hebben kunnen maken. Ik maak deel uit van het Sanhedrin, de gevestigde orde in het verhaal. Waar een branischopper op bezoek komt die de stad een beetje in een oproer brengt. En daar zijn wij niet zo blij mee. Ja, en hoeveel jaar doe je al mee? Het is mijn 10e seizoen als passiespeler. Ik ben in 1973 begonnen als jongetje van 6 aan de hand van papa mee de Doolhof in. En eigenlijk heel gefascineerd geraakt door dit spel. Mario speelde dus al 9 keer eerder mee, maar voor Jasje is het de eerste keer. Ik zit in het koor en als dusdanig figurant. Ja, en hoe bevalt het? Geweldig goed. Erg leuk om dit een keer mee te mogen maken. Om te mogen participeren in zo'n geweldige voorstelling. Ja. Jullie zijn de huichelaars. Aan het kruis zetten! Laat hem vrij. De huichelaars! Jullie zijn de huichelaars. Laat hem vrij. Hij heeft niks gedaan. Jullie moeten nog aan het kruis. Ik speel ook priester, net als Mario. Mario is eigenlijk hoge priester, dus, maar ik maak ook dienst uit van het Sanhedrin. Levi speel ik dus. 2010 was inderdaad mijn eerste keer, ja, en dat vond ik zo te gek. En nou, vooral met de hele groep mensen, die het enthousiasme en het decor en de kostuums en de muziek. En als jullie zo doorgaan, dan kunnen jullie mee als je dat wilt. Ja, dan gaan we ook mee. Want je zult zien wie uiteindelijk de verlosser zal zijn. Ja, hij en niet jullie. Een valspoor te brengen. Een valse profeet. Stel het idioten. Geen valse profeet. Zoals Johannes Ik zing in het koor en mag als koorlid meedoen met het hele volk. En hoe voelt dat? Een geweldige ervaring. Dat is fantastisch om aan zo'n spektakel te mogen meedoen. Niet alleen omdat het zo'n geweldige voorstelling is, maar ook omdat je zelf iedere keer weer helemaal opgaat in het verhaal. En dus ook de hoogtepunten, maar ook de dieptepunten intens kunt meebeleven. Omdat de passiespelen slechts 1 keer in de 5 jaar worden gespeeld, verandert er ook altijd van alles en zijn de uitvoeringen nooit hetzelfde als de keer daarvoor. Toch blijft de één ding wel altijd hetzelfde. De inhoud, het verhaal van Jezus, het lijdensverhaal van Jezus is uiteindelijk eigenlijk het enige verhaal wat er echt toe doet. In dat verhaal wordt Jezus gespeeld door Abi Shalgoum, die inmiddels een goede vriend is van Mario. Maar dat is achter de schermen, want tijdens de voorstelling is dat heel anders. Dit is eigenlijk een rol die vergelijkbaar is met een rol die ik ook 2 keer eerder gespeeld heb. Dat was de rol Jeroboam, alleen die was textueel iets groter. Omdat ze dus dit jaar die mannenrollen iets terug hebben geschroefd, is de rol wel hetzelfde. Ik ben een gemeen vlerkje, maar wel textueel iets minder. Maar tijdens de voorstelling zie je me voortdurend. Ik doe gemene dingen.
Jouw handen krijgen toch geen steen aan weg. Geen steen! 5 jaar geleden heb ik heel trouw bezocht. Ik denk dat ik een van de meest frequente bezoekers ben geweest. Ja. Ja, en hoe bevalt het? Het bevalt goed. Het kijken beviel heel erg goed. Ik dacht dat ik een betere kijker was dan een speler. Dat is misschien nog zo, maar in het spelen groei je wel in. En dat gaat ook wel goed. En ik ben vooral op het zingen afgekomen eigenlijk en niet op het spelen. Maar de regisseur die regisseert ons erin, zal ik maar zeggen, in de rol. En dan voor je het weet sta je te spelen. Ja, en hoe is het om hier in zo'n theater te mogen spelen? Oh, dat is mooi. Dat is heel erg mooi. Het is ook heel dankbaar. Ik vind het heel mooi om in de open lucht te zijn en ook in de open lucht te vertolken. Dit is het hoogste wat je als amateur kunt bereiken. Je kunt als amateur niet verder komen als dit, denk ik. Als je dit mag doen met 375 spelers op een toneel mag staan. Zo'n verhaal mag brengen met zo'n technische club erachter. Met zo'n muziek, met zo'n koor. Ja, dit is het hoogtepunt wat je kunt bereiken. Aanraden, het is een must. Deze voorstelling moet je gezien hebben. Wat ik vooral mooi vind is dat er ook veel jongeren komen die we na afloop ook spreken. Die echt geraakt zijn door het verhaal, geraakt zijn door Abby Shagoum die de Jezusrol speelt, die dat werkelijk voortreffelijk doet. Die daar echt door geraakt zijn en die met een heel ander gevoel naar huis gaan. Als je berichten leest na afloop van een voorstelling. Geweldig. Ik was diep geroerd door de voorstelling. En ja, dat is natuurlijk fantastisch als je dat als commentaar krijgt. Daar word je gewoon stil van. Dan denk je van, nou, wat we hier doen, dat is zeker de moeite waard om te komen kijken. Al ruim 30.000 bezoekers waren getuigen van de Passiespelen en dat aantal wordt nog groter, want de laatste voorstelling is 13 september. Tot slot nog een goede raad van de juffrouw. Nou, ik zou er niet met kleine kinderen naartoe gaan. Vanwege toch wel het bruut geweld en veel bloederige scènes, marteling. Als je die moordenaars aan het kruis ziet hangen, die zijn enorm gegrimeerd. Kleine kinderen zien het verschil niet tussen toneel en werkelijkheid. Hè? Het is zo prachtig. Ja. Tranen, ja. Afgelopen zaterdag gaven de miniretters van Fanfare Concordia een uitvoering in de Zandhoek. Een mooie afsluiting van een jaar trainen. Lieve zonen, ik moet jullie wat vertellen. Een geheim dat ik mijn leven lang verzweeg. De miniredders van Fanfare Concordia gaven afgelopen zaterdagavond in de Zandhoek een speciale uitvoering. Na lang geoefend te hebben met de baton en andere attributen waren ze er klaar voor. In een mooi decor en op muziek van K3 kregen de toegestroomde bezoekers het verhaal van de drie biggetjes te zien. Eigenlijk niet het verhaal van de drie biggetjes, maar het vervolg op het verhaal van de drie biggetjes. Dat gaat erover dat de laatste wolf in het laatste biggetje in het stenen huisje, dat heeft de wolf nooit kunnen pakken. En daar wil hij nou toch vragen opnemen aan de hand van de dochters en de zonen. Dus eigenlijk het vervolg op het verhaal van de drie biggetjes. De miniretters in Wansum kunnen deze uitvoering nog doen omdat ze de beschikking hebben over genoeg leden. Vooral als je kijkt dat er tegenwoordig toch steeds meer verenigingen moeten stoppen door het aantal leden. Je kunt ook wel merken dat er wel steeds minder kinderen zijn, maar wij hebben geen klagen. Zo'n uitvoering als deze vergt een grote voorbereiding. We zijn in augustus begonnen. Ja, het is nu juli, dus goede wel een jaar. Dus voordat het er allemaal in zit. En het is ook niet één dansje wat ze doen, maar het zijn wel een stuk of 5 dansjes wat ze moeten doen. Dus voordat het erin zit is het toch wel even trainen. Het was dit jaar niet de eerste keer dat de miniretters een grote show in de Zandhoek op de planken wisten te zetten. We hebben al verschillende jaren gedaan. We hebben Belle en Beest hebben we gehad, Arielle hebben we gehad, De Wis hebben we gehad. En dat doen we dan allemaal op onze eigen manier. Voor trainster Sanne natuurlijk een spannende avond. Ja, echt wel. Vooral als trainster zijnde is het toch wel spannend. Ik denk dat ik het net zo spannend vind als de meiden zelf. Ja, het is toch, ik kan er niks meer aan doen. De meiden moeten het nu echt helemaal zelf gaan doen. Na zo'n lange periode van voorbereiding kun je als trainster tijdens de uitvoering alleen maar trots toekijken. Nou, ik ben al vrij snel tevreden als leidster zijnde. Ze staan er al. Dat is al
Ja, ze staan gewoon al op een bühne. Dat is al iets wat niet zomaar iedereen durft. En dat doen ze toch wel al even. Dus ja, ongeacht, ik ben altijd vrij snel trots op de meiden. Tot zover dit PLMA-journaal. Deze uitzending wordt herhaald tot en met zaterdag 6 uur 's avonds. Zaterdagavond is een eerdere editie van Venray van Toen terug te zien. Deze gaat over de hulpactie tijdens de waternoodramp. Vanaf volgende week is tijdens de vakantieperiode het journaal te zien op dinsdag en vrijdag. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Vannacht is het bewolkt. Er is kans op wat regen met mogelijk wat onweer. Overdag is het droog en stijgt het kwik naar 25 graden. Zondag is het droog en wat meer bewolkt. De temperatuur komt dan uit op zo'n 26 graden. Een heel fijn weekend en tot dinsdag.